Op bevolks.nl kun je de wordcloud van de politici Jan-Peter Balkenende en Wouter Bos zelf vormgeven. Hoe doe je het? Heel simpel. Je gaat naar de dropdown die hoort bij de persoon waarover je wat wil zeggen. Je kiest het woord aan waarvan je vindt dat het past bij die persoon. En je klikt op tag. En het woord verschijnt vanzelf in de wordcloud. En als er meer woorden in staan, zullen die allemaal reageren. Want de wordcloud is zo gemaakt dat hoe vaker een bepaald woord gekozen wordt, hoe groter het woord weergegeven wordt. Laten we eens kijken naar de woordwolk van Jan-Peter Balkenende. Daar is duidelijk te zien dat mensen hem vooral groen, lauw en onhandig vinden. En dat rancuneus, volgzaam, dom en grijs heel wat minder vaak gebruikt zijn. Daar ga ik een nieuwe aan toevoegen. Ik vind meneer Balkenende erg authentiek. Ik kies het woord, ik druk op tag en het verschijnt in de woordwolk waarmee het beeld dat wij met z'n allen van Jan-Peter Balkenende hebben net weer een beetje completer geworden is. De wordclouds van bevolks.nl komen helemaal live tot stand. En om dat te bewijzen heb ik op dit moment Arno op de handsfree die ergens totaal anders achter een andere computer zit. Hallo Arno. Hey, zou jij eens een tag willen toevoegen aan een wordcloud van een van de twee heren? Dat wil ik zeker. Ik heb hier meneer Balkenende voor me. En die vindt het nogal wijs. En daarnaast ben ik meneer Bos aan het horen. Het is helemaal geweldig. We zien het live veranderen. Arno, dankjewel. Per dag kun je per wolk 3 keer een tag toevoegen. Daarna zijn je tags op, maar de volgende dag kun je er weer bij zijn en kun je weer je mening laten gelden.